Bij LDODK ontbreekt routinier Peter Lagerweg en die wordt vervangen door Marten Koop van der Velde. En dit is de mascotte van Tempo. En hoe krijgt LDODK de angel uit deze mascotte? Want het is zaak om die thuiswedstrijd in winst om te zetten en zo de druk bij Tempo deel te lezen. En het begin van de wedstrijd is om beide kanten wat zenuwachtig. Er willen wat foutjes maken, maar de score die wordt dan toch bereikt. En hier is het invaller Tim de Graaf die het Tempo op een 2 voorsprong zet. Dat wordt net lang, want bij LDODK is Erwin Zwart bijzonder toek. En die zorgt ervoor dat de voorsprong daar weer is. Maar Tempo die kan in dat eerste kwartier knap bijblijven. De treffer van Sanne Broeksma betreft 3 gelijk. Om 4-4 gaat het gelijk op. En dan is het met name Erwin Zwart die het verschil maakt in de eerste helft. 9-5 voorsprong. En in het orenvak daar zit Sita Bijker. En die is echt heel toek. En zo bereiken we een rijstand van 14 zoon in het voordeel van LDODK. En dat is natuurlijk florissant. En wat kan de ploeg van Ter Wisselenigeriek de tweede helft? Nou, tros scoren. Dit is de zo'n goal van Sita Bijker. De topscoorster bij de vrouwen van LDODK. En die zocht het verschil dus groeien en groeien. Zo noemen dan een chinoanval. Hier de treffer van Charlie Kooijman, maar dan is het al 9-11. En het wordt nog volle slimmer. Want Erwin Zwart speelt een van zijn beste wedstrijden van dit seizoen. En met zijn 10e goal zorgt hij ervoor dat LDODK wint met 26-18. En de eerste slag is lijn. Eerste klap, hè? En zou ik maar Erwin Zwart heel vaak steeds bam bam. En we stonden gelijk. Ik denk dat wij de druk bij Tempo ZH en daar toch in zijn eigen speelkamer binnen. Ja, zo dicht is nog nooit een Friese ploeg bij de league geweest, hè? Nee, maar we winnen nog net, hè? Die nog 2 keer winnen.